Dagelijks gebeuren overal in Nederland ongelukken. Achter ieder ongeluk gaan verhalen schuil. Verhalen van mensen die elkaar veelal niet kenden, maar door een noodlottige confrontatie opeens veel met elkaar te maken kregen. De ongelukken zijn waar gebeurd, zorgvuldig gereconstrueerd en de betrokkenen hebben zo mogelijk meegewerkt aan de reconstructie. Vooral om anderen te laten zien hoe een heleboel leed voorkomen had kunnen worden. Als dingen niet gaan zoals je wilt, leidt dat vaak tot frustraties. Zo ook bij Ron en zijn broer Michiel. Echt gevaarlijk wordt het als je die frustraties meeneemt de weg op. Joke en haar gepensioneerde man Wim worden daar op pijnlijke wijze het slachtoffer van. Oké, nu eentje lekker gezellig dicht bij elkaar. Ja, een beetje vrolijk. Pak je lichtje. Oké, dit was het. Dankjewel. Ik moet naar Michiel mijn financiële chaos doornemen. Ben ik dan een welkom? Nee, vanavond niet. Morgenavond. Laat. Met Ron. Man, waar blijf je nou? Ik ben hier van je liefjes. Het liep hartstikke uit. Hé, Ron, luister. Ik heb dus dé oplossing gevonden. Het werkt namelijk in jouw voordeel dat ik dit huis heb gekocht. Ja, het is goed. Ron, stel, ik heb aan jou dit hele jaar een gedeelte van dit huis verhuurd als kantoor. Daarmee kunnen we die voorlopige belastingaanslag van jou volledig weer leggen. Dat geld, dat hoef je dus niet langer vast te houden. Je kunt mij in één keer de volledige lening terugbetalen. Kan ik morgen die auto kopen, is iedereen tevreden. Man, ik wil helemaal geen kantoor bij je huren. Ronnie, luister nou. Waarom kun je nou nooit eens serieus op een... Je bent die afspraak toch niet vergeten morgen met de garage? En het etentje met Elze? Om te vieren? Ja. Oké. Dus zie ik je morgen bij de garage. Ja. Hoi. Kan ik wat geld van je lenen? Laatste keer. Morgen misschien. Als je geluk hebt. Darling, dat zal je leven veranderen. Ja, niet doen, jongen. Nee, dat is hem niet. Ik moet wel. Anders doe je nog vast in die stoel. Ik wil leven. Actie. En al wie me lief heeft, volgt mij. Ja. Wim? Ja? Morgen gaan we toch de stad in. Pakketje Hollands Sentiment samen te stellen voor Marianne. Ja. Weet je nog?
je dochter. Dus dat. Blijven we lekker een hapje eten. Hm? Romantisch dinertje van met z'n tweetjes. Dat is alweer zo lang geleden. Wat doe je nou? Michiel, oh, sorry, ik heb je nog geprobeerd te bellen. Maar dat is wel goed. Hey, mooi hè? Ik kan er niks aan doen, maar het is niet gelukt. Wat niet? Het geld. Die portfolio is toch meer in de papieren gelopen dan ik dacht? Nee hè? Word nou niet meteen boos. Je vond het toch ook een goede investering? Ik heb geen cent meer. Giel, ik heb de laatste tijd niks verdiend. Ik moest nog van alles betalen. Ik heb er van alles aan gedaan om... Giel, ik kan er toch ook niks aan doen dat die campagne is uitgesteld? 3 weken, Ron. 3 weken, dan zou ik mijn geld terug hebben met rente. Dit was een buitenkansje, dat weet je. Waarom bel je me dan niet? Ik heb je geprobeerd te bellen. Waarom stink ik er ook iedere keer in met jou? Claudia is me nog wat schuldig. Ja, ik weet hoe je over Claudia denkt, maar ze geeft me geld en vanavond krijg jij het. Ik zweer het je. Dacht jij dat er nog iets te vieren viel vanavond? Vanavond heb je je geld. Oké. Vanavond. Ja, nou, mijn dochter woont al jaren daar, hoor. Maar jij bent er nooit geweest, dat is toch een beetje ver. Jij hebt trouwens wel iets van me. Ook zo'n lief lachje. Kort en goed, dan moet het maar gebeuren. Sorry, het ging allemaal wat sneller. Stom van me, ik had natuurlijk even moeten bellen. Ja, nee, sorry. Nee, onzin. Nee, het is hartstikke goed dat je er al bent. Oh, hier. Alsjeblieft. Ja. Ja. Leuk. Leuk, hè? Ja, ik was nog even bezig. Ik was in gevecht met je printer. Dus hopeloos aan vervanging zoek, maar nou, is dat je broer? Ja. Laatst op die cover van de... Ja, dat ben jij toch? Of niet? Hoi, Ron. Jij moet Elsa zijn? Ja. Ron weet nog niet of hij de hele avond kan blijven, hoor. Ja, ik heb er alles voor opzij gezet. Veel over je gehoord. Ja, veel goed, zo hoop ik. Niets dan. Mooie foto. Ja, dankjewel. Hallo, Omi. Waar was je nou? Jij is chique uit, zeg. Heb ik een feestje vergeten? Oh, niet echt belangrijk, hoor. Alleen maar een feestje met je vrouw. Een feestje? Ja. We zouden toch samen het pakketje samenstellen voor Marianne? En daarna samen dineren in de stad. Oh, weet niks van. Maar zij je ook zo opsluit in je eigen wereldje, dan heb je geen tijd voor onbelangrijke afspraken. Ja, sorry, lieve. Begrijp het wel. Ja, dan ben je toch heus niet duidelijk genoeg geweest, hoor? Ik was niet duidelijk. Het wordt me wel duidelijk. Kwestie van tijd. Wat bedoel je nou? En die heb je, alle tijd, sinds je pensioen. Ja, het is een snelle wereld. Maar het is keihard werk, hoor. En het betaalt heel goed, als je mazzel hebt. Toch wel heel apart dat je geld krijgt voor het feit... Kan ik je echt niet helpen, lieverd? Nee, blijf maar lekker zitten. Morgen heb ik een proefritje geregeld. Oh, heb je het geld bij je?
Geloof je me niet? No cash, no ride. Goeie tekst, Michiel. Nee, merci. Ik ben gestopt. Ze is gestopt. Voor mij. Zo jongens, tijd om met de billen bloot te gaan. Zeg, kan dat niet morgen? Ik dacht het niet, nee. Eet smakelijk. Doe ik alle mogelijke moeite om mijn broer uit het financiële moeras omhoog te trekken, moet het weer morgen. Giel, als je me dat morgen uitlegt, is het tijd genoeg. Ben je op een cover gaan staan voor niks? Voor 0 gulden. Hm? Voor je ego. Topmodel. Op mijn kosten. Die covers zijn om naamsbekendheid te krijgen. De investering voor de grote campagnes waar het echte geld zit. Investering? Laat me niet lachen. In gewone Hollands heet zoiets schuld. En de enige opbrengst is zelfbevrediging. Ordinaire ijdelheid. Je soep wordt koud. Ja, ik mis mijn kleine meisje. Zorg je wel goed voor jezelf, ja? Ja, ja, papa maakt het goed, ja. Je kent het wel, klassieke muziek de hele dag. En sinds hij gepensioneerd is, heeft hij veel te veel tijd. Ja. Wat zeg je? Klink ik raar. Zo. Ja, ik weet het niet. Ja, hij doet zo. Hij doet zo vaag. Ja, vaag, ja. Alsof hij iets voor me verborgen houdt. Nou. Een verhouding? Die campagne gaat heus wel door, hoor. Waarom zou ik anders dat geld van Claudia krijgen? Snap je? Ongelooflijk, zeg. Die wijven er iedere keer weer in trappen. Wijven? Claudia. Een van die vrouwen die haar poes als deurmat uitlegt voor mijn broer. Dat is mijn vriendin. Welkom! Je was toch gestopt? Laat hem nou eens met rust, man. Kijk eens wat een held. Trek je er wel niks van aan, hoor. Mijn broertje is gewoon gefrustreerd. Je wipt van het ene wijf naar het andere. Wanhopig op zoek naar, ja, waarnaar eigenlijk? De verlepte liefde van Claudia misschien? Blijf hier! Doe niet zo, idioot! Kijk jij maar eens goed naar jezelf. Misschien dat je er dan achter komt waarom ik nu wegga. Interessante dame. Ze heeft niveau. Kijk maar eens goed. Misschien dat het iets oplevert. Geregeld. Oh, heb je het geld bij je? Geloof je me niet? No cash, no ride. Goeie tekst, Michiel. Nee, merci. Ik ben gestopt. Ze is gestopt. Voor mij. Zo jongens, tijd om met de billen bloot te gaan. Zeg, kan dat niet morgen? Ik dacht het niet, nee. Eet smakelijk. Doe ik alle mogelijke moeite om mijn broer uit het financiële moeras omhoog te trekken, moet het weer morgen. Giel, als je me dat morgen uitlegt, is het tijd genoeg. Ben je op een cover gaan staan voor niks? Voor 0 gulden. Hm? Voor je ego. Topmodel. Op mijn kosten. Die covers zijn om naamsbekendheid te krijgen. De investering voor de grote campagnes waar het echte geld zit. Investering? Laat me niet lachen. In gewone Hollands heet zoiets schuld. En de enige opbrengst is zelfbevrediging. Ordinaire ijdelheid. Je soep wordt koud.
Ja, ik mis mijn kleine meisje. Zorg je wel goed voor jezelf, ja? Ja, ja, papa maakt het goed, ja. Je kent het wel, klassieke muziek de hele dag. En sinds hij gepensioneerd is, heeft hij veel te veel tijd. Ja. Wat zeg je? Klink ik raar? Zo. Ja, ik weet het niet. Ja, hij doet zo. Hij doet zo vaag. Ja, vaag, ja. Alsof hij iets voor me verborgen houdt. Nou. Een verhouding? Die campagne gaat heus wel door, hoor. Waarom zou ik anders dat geld van Claudia krijgen? Snap je? Ongelooflijk, zeg. Die wijven er iedere keer weer in trappen. Wijven? Claudia. Een van die vrouwen die haar poes als deurmat uitlegt voor mijn broer. Dat is mijn vriendin. Welkom. Je was toch gestopt? Laat hem nou eens met rust, man. Kijk eens wat een held. Trek je er wel niks van aan, hoor. Mijn broertje is gewoon gefrustreerd. Je wint van het ene wijf naar het andere. Wanhopig op zoek naar, ja, waarnaar eigenlijk? De verlepte liefde van Claudia misschien? Blijf hier! Doe niet zo idioot! Kijk jij maar eens goed naar jezelf. Misschien dat je er dan achter komt waarom ik nu wegga. Nee, merci. Ik ben gestopt. Ze is gestopt. Voor mij. Zo, jongens. Tijd om met de billen bloot te gaan. Zeg, kan dat niet morgen? Ik dacht het niet, nee. Eet smakelijk. Doe ik alle mogelijke moeite om mijn broer uit het financiële moeras omhoog te trekken, moet het weer morgen. Giel, als je me dat morgen uitlegt, is het tijd genoeg. Beetje op een cover gaan staan voor niks. Voor 0 gulden. Hm? Voor je ego. Topmodel. Op mijn kosten. Die covers zijn om naamsbekendheid te krijgen. De investering voor de grote campagnes waar het echte geld zit. Investering? Laat me niet lachen. In gewone Hollands heet zoiets schuld. En de enige opbrengst is zelfbevrediging. Ordinaire ijdelheid. Je soep wordt koud. Ja, ik mis mijn kleine meisje. Zorg je wel goed voor jezelf, ja? Ja, ja, papa maakt het goed, ja. Je kent het wel, klassieke muziek de hele dag. En sinds hij gepensioneerd is, heeft hij veel te veel tijd. Ja. Wat zeg je? Klink ik raar? Zo. Ja, ik weet het niet. Ja, hij doet zo. Hij doet zo vaag. Ja, vaag, ja. Alsof hij iets voor me verborgen houdt. Nou. Een verhouding? Die campagne gaat heus wel door, hoor. Waarom zou ik anders dat geld van Claudia krijgen? Snap je? Ongelooflijk, zeg. Die wijven er iedere keer weer in trappen. Wijven? Claudia. Een van die vrouwen die haar poes als deurmat uitlegt voor mijn broer. Dat is mijn vriendin. Welkom. Je was toch gestopt? Laat hem nou eens met rust, man. Kijk eens wat een held. Trek je er wel niks van aan, hoor. Mijn broertje is gewoon gefrustreerd. Je wint van het ene wijf naar het andere. Wanhopig op zoek naar, ja, waarnaar eigenlijk? De verlepte liefde van Claudia misschien? Blijf hier! Doe niet zo idioot! Kijk jij maar eens goed naar jezelf. Misschien dat je er dan achter komt waarom ik nu wegga. Interessante dame. Ze heeft niveau. Kijk maar eens goed. Misschien dat het iets oplevert. Mooie foto. Ja, dankjewel. Hallo, homie. Waar was je nou? Sorry, jij is ziek uit. Heb ik een feestje vergeten? Oh, niet echt belangrijk, hoor. Alleen maar een feestje met je vrouw. Een feestje? Ja. We zouden toch samen het pakketje samenstellen voor Marianne?
En daarna samen dineren in de stad. Oh, weet niks van. Maar zij je ook zo opsluit in je eigen wereldje, dan heb je geen tijd voor onbelangrijke afspraken. Sorry, lieve. Begrijp het wel. Ja, dan ben je toch heus niet duidelijk genoeg geweest, hoor. Ik was niet duidelijk. Het wordt me wel duidelijk. Kwestie van tijd. Wat bedoel je nou? En die heb je. Alle tijd. Sinds je pensioen. Ja, het is een snelle wereld. Maar het is keihard werk, hoor. En het betaalt heel goed. Als je mazzel hebt. Toch wel heel apart dat je geld krijgt voor het feit. Kan ik je echt niet helpen, lieverd? Nee, blijf maar lekker zitten. Morgen heb ik een proefritje geregeld. Oh, heb je het geld bij je? Geloof je me niet. No cash, no ride. Goeie tekst, Michiel. Nee, merci. Ik ben gestopt. Ze is gestopt. Voor mij. Zo jongens, tijd om met de billen bloot te gaan. Kan dat niet morgen? Ik dacht het niet, nee. Eet smakelijk. Doe ik alle mogelijke moeite om mijn broer uit het financiële moeras omhoog te trekken, moet het weer morgen. Giel, als je me dat morgen uitlegt, is het tijd genoeg. Beetje op een cover gaan staan voor niks. Voor 0 gulden. Voor je ego. Topmodel. Op mijn kosten. Die covers zijn om naamsbekendheid te krijgen. De investering voor de grote campagnes waar het echte geld zit. Investering? Laat me niet lachen. In gewone Hollands heet zoiets schuld. En de enige opbrengst is zelfbevrediging. Ordinaire ijdelheid. Je soep wordt koud. Ja, ik mis mijn kleine meisje. Zorg je wel goed voor jezelf, ja? Ja, ja, papa maakt het goed, ja. Je kent het wel, klassieke muziek de hele dag. En sinds hij gepensioneerd is, heeft hij veel te veel tijd. Ja. Wat zeg je? Klink ik raar? Zo. Ja, ik weet het niet. Ja, hij doet zo. Hij doet.